Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En laten we beginnen met iets dat vanochtend gebeurd is. Er is een lichaam gehaald uit het water bij Marizi. Dat is bij Punda, iets achter het Openbaar Ministerie. Mensen die zelf aan het zwemmen waren, zagen een lichaam in het water liggen. De politie heeft het lichaam eruit gehaald en naar alle waarschijnlijkheid gaat het om iemand die tijdens het zwemmen is verdronken. Precies wordt nog nagegaan wat er is gebeurd, maar de arts heeft in ieder geval al de dood geconstateerd. Sterkte voor de familie. Huiszoekingen in Cura Piedra. Vanochtend hebben leden van het Atraco-team en het arrestatieteam verschillende huiszoekingen gedaan. Dat gebeurde in de wijk Cura Piedra en dat was in alle vroegte. Er is niemand gearresteerd, maar leden van het onderzoeksteam hebben wel verschillende artikelen meegenomen die belangrijk zijn voor onderzoek. Minister wil verder onderzoeken. Nou, dit is de voorlopige uitkomst van een overleg tussen de Vereniging van Curaçaose Apothekers en minister van Volksgezondheid Javier Silvania. De apothekers waren vorige week gaan staken omdat ze het er niet mee eens zijn dat er nog steeds geen verhoging van de receptregelvergoeding is. De tarieven van 2001 gelden nog steeds en de apothekers vinden dat daar verandering in moet komen. Nou, de rechter heeft bepaald dat de twee partijen om tafel zouden gaan zitten en na afloop is bepaald dat er een onderzoek zal worden gestart om de tarieven van apotheken te bepalen. Dat onderzoek duurt tussen de 4 en de 6 maanden en dan zal het ook worden voorgelegd, de resultaten van het onderzoek, aan de apothekers en dan wordt het ook daadwerkelijk gepresenteerd. De apothekers hebben laten weten teleurgesteld te zijn. Ze zijn teleurgesteld over de beslissing om nog eerst onderzoek te doen voordat er een beslissing wordt genomen over de receptregelvergoeding. Ik wist dat ik het fout zou doen, receptregelvergoeding. Die willen ze graag verhoogd zien van 7 naar 10 gulden. En de apothekers zeggen een acuut probleem te hebben om financieel te kunnen voldoen aan de wettelijke taak om de apotheek open te houden tussen 8 uur 's ochtends en 7 uur 's avonds. Er zal nu dus verder onderzoek worden gedaan en tot die tijd verandert er niets. Binnenkort betere kwaliteit brandstof. Dat heeft de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, gezegd. Dat zei hij al in augustus nadat er eerder onderzoek was gedaan naar de kwaliteit van onze brandstof. Er zou brandstof komen van betere kwaliteit in november. Nou, we zitten bijna tegen het eind van de maand aan. De Extra heeft met Seintje gebeld en die zegt dat de betere brandstof er daadwerkelijk komt. En als het niet meer deze maand is, dan toch zeker in het begin van december. Geen geldindexering werknemers UOC. Dat heeft de rector magnificus van de University of Curaçao, Francis de Lanoy, gisteren gezegd tijdens een vergadering in het parlement. Er is geen geld voor de indexering van de salarissen van de werknemers. Die moesten wel in het kader van de coronapandemie 12,5% inleveren. De overheid heeft onlangs bepaald dat de ambtenaren weer geïndexeerd worden met hun salaris vanaf 2019, 2020. Maar dat geldt helaas niet voor de werknemers van de universiteit, aldus de Lanoy. En de universiteit zelf heeft niet het geld om te indexeren. De Lanoy gaf verder ook aan dat hij betreurt dat de overheid steeds benadrukt dat wetenschap en onderzoek belangrijk is, maar dat de universiteit nauwelijks geld daarvoor krijgt. Technisch overleg met Venezuela. Dat is gisteren bekendgemaakt dat er eind vorige week technisch overleg is geweest met Venezuela, naar aanleiding van de komst van de boot Expomar 2 weken geleden. Op die boot lagen onder meer wapens en een hele grote hoeveelheid paprika's die bedorven waren. Er waren nog meer smokkelwaar, munitie en er werd ook drugs gevonden op de boot. En Curaçao heeft Venezuela laten weten dat ze blij zijn dat de grenzen weer open zijn. Dat ze het belangrijk vinden dat de banden tussen de bevolking van Venezuela en Curaçao verder aangehaald kunnen worden. Maar dat Venezuela ook een taak heeft om te zorgen dat de boten die naar Curaçao vertrekken niet vol zitten met smokkelwaar of bedorven groenten. Daar moet strenger op gecontroleerd worden. Al dus Curaçao die aangeeft dat het overleg met Venezuela in een goede sfeer is verlopen. Even na de reclame, dan zijn we zo terug met meer nieuws. Família Cooperá, Saco Censo 23 tapahan un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita Bo Família
y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto, parte pa fora de bocas como prueba que vos hogar ta conta. Família cooperar ahaya ng sticker e nang ta contento paso nang a cumpli. E tate aqui 10 anos trobe, lobing e seguinte censo. PCI é família que a cooperar. Abo também? A la vez, família cooperar ta contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e censo 23. Panosa como está. Alexandra van Huffelen, de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, demissionair staatssecretaris, heeft toch gezorgd voor veel stemmen voor haar partij. Ze is de afgelopen jaren veel hier op de eilanden geweest en ze wilde niet zelf hoog op de lijst van D66 staan, zoals lijstduwer. Maar nu blijkt dat er bij de Tweede Kamerverkiezingen veel stemmen zijn gegaan naar Van Huffelen van kiezers uit Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Sowieso hebben de stemmen voor D66 uit het buitenland, waaronder voor de volledigheid nu even Bonaire, Saba en Stesia vallen, ervoor gezorgd dat D66 10 zetels heeft in plaats van de eerder genoemde 9. De SP verliest er eentje en gaat van 5 naar 4. Maar in de BES-eilanden, Bonaire, Eustatius en Saba, was Van Huffelen erg populair. En sowieso stemden de meeste mensen op D66. Of tenminste, ik moet het zo zeggen, D66 was de grootste partij met 22%. En qua voorkeurstemmen trok bijvoorbeeld Van Huffelen op Bonaire bijna 500 stemmen meer dan de lijsttrekker van D66, Rob Jetten. En ook op Sint-Eustatius stemden er veel mensen. 150 van de in totaal 170 stemmen voor D66 gingen naar Van Huffelen. Dus die is populair op de BES-eilanden en dat zal haar deugd doen. Verder heeft Samira Rafaela, de Curaçaose Europarlementariër, of de Europarlementariër met Curaçaose roots, het ook goed gedaan voor de partij. Ze is een van de weinige mensen die daadwerkelijk campagne is komen voeren op de eilanden. Ze was een zichtbaar gezicht voor de partij. En die zichtbaarheid van D66 heeft de partij in ieder geval voor de stemmen vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk geen kwaad gedaan. En dan gaan we naar een video die door Caribisch Netwerk is gemaakt. Hoeveel doden moeten er nog vallen op Curaçao? De verkeerssnelheid is te hoog, mensen stoppen niet meer voor rood licht. En op één specifieke plek op het eiland is de kans om doodgereden te worden erg groot. Daarbij gaat het om de drukke Schottegatweg Noord. Kim Hendriksen ging namens Caribisch Netwerk samen met verkeersexpert Tico Ruiter, een deskundige dus, een kijkje nemen op die plek. En hij geeft aan waar het allemaal misgaat bij zeg maar de gehele situatie. Omdat bijvoorbeeld volgens minister Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning er ruimte is voor een oversteek voor voetgangers. Dat veel voetgangers op een andere plek oversteken, dat zorgt voor gevaar. Maar Ruiter benadrukt dat de hele organisatie rond die plek niet goed is. Zo is er onder meer een bord dat aangeeft dat je 80 km per uur kunt rijden. En vlak daarna is een bushalte. Dat klopt niet, aldus Ruiter. Kijk naar de video. Hier, een bord, 80 km per uur. En vlak daarna een bushalte. Strookt toch niet? Ruiter roept de overheid op om in actie te komen en de maximumsnelheid aan te passen. Dagelijks steken hier voetgangers over naar de bushaltes en er volgt overal langzaam rijdend verkeer in en uit. Sinds hij waarschuwt voor de gevaarlijke verkeerssituaties zijn er al 2 voetgangers om het leven gekomen. 4 rijstroken. Ja, dit is een plek waar veel mensen oversteken. Ja, want er is daar een bushalte. Er is ook geen fysieke oversteekplaats voor voetgangers, maar er zijn wel voetgangerslichten. Ja, Volgens de wet is dit geen voetgangersoversteekplaats. Dit is dus de plek waarvan minister Cooper zegt dat voetgangers die moeten doorlopen naar de voetgangersoversteekplaats om daar over te steken. En jij geeft eigenlijk aan, dit is geen officiële voetgangersoversteekplaats. Nee, er is geen voetgangersoversteekplaats. Er zijn voetgangerslichten aangebracht, gewoon op de weg. Het is volgens Ruiter ook niet mogelijk om een voetgangersoversteekplek te maken op een weg waar 80 km per uur mag worden gereden. Nee, dat is tegen alle logische verkeersregels en studies in. Je waarschuwt hier nu al 4 jaar voor. We stonden hier 2 jaar geleden ook. Hoeveel doden denk je dat er nog moeten vallen hier
voordat er wordt ingegrepen? Zolang de houding is wat het is, zullen er doden blijven vallen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Dan brengen we u weer meer nieuws. Bekijkt u ons via Facebook. Alsjeblieft, volg ons dan. Druk op de knop. Bekijkt u ons via YouTube. Abonneer u dan. Het allerbeste. Tot ziens. Dag. Tot morgen.